En? Ja, dit is echt geweldig. Maar Dat was vast een vliegtuig. Maar wat? die onthullingsscène. Wanneer ze elkaars ware gezicht zien. Ik twijfel of dat wel gaat werken. Maar als je tekent vanuit je hart, dan zullen ze het wel voelen. Denk je? Want iedereen gaat ons stripboek lezen. Leraren, vrienden, onze ouders. Mijn ouders vonden het geweldig. Ze moesten zelfs huilen. Wie huilt er? Op een goede manier, maak je maar niet druk. We bespraken net het verhaal van ons volgende stripboek. Wat? Is er al een nieuw verhaal voor Zonnehart en Regenridder? Oh, Echt waar? Het laatste deel was echt fantastisch. We willen weten hoe het verhaal verder gaat. Mag ik het lezen? Nee, wacht. Ik wil nog geen spoilers weten. Ik wacht wel tot Naat het getekend heeft. eerlijk gezegd weet Naat nog niet zeker of iedereen het wel goed vindt. Misschien wil jij je mening geven? Als je echt wil. En? Geweldig. De emoties zijn zo meesterlijk. Het is alsof alle uitdagingen van Zonnehart en Regenridder tot deze onthulling leiden. Zie je wel. Ik weet dat het een goed verhaal is, maar Maar je vindt het eigenlijk niks, hè? ik vind het wel wat. Zeker weten? Want ik wil niet dat je het alleen voor mij doet. Zonnehart en Regenridder is ons verhaal. Van mij en jou. Het is meer dan dat. Het is een verhaal van ons allemaal. Ze heeft gelijk. En alleen jij kunt het echt tekenen. Oké, ik doe het. Ik zal echt niet boos worden als je het toch nog bedenkt. Het verandert niets tussen ons. Mark! Wacht! Wat is er aan de hand, Siggy? Ben je opeens verdrietig? Nee, ik huil omdat het zo mooi is. Die laatste scène is heel goed geschreven. Ik begrijp waarom je bang bent. Kan een tekening ooit net zo krachtig zijn als deze tekst? Dat gaat inderdaad een uitdaging worden. Maar ik ga het proberen en dan zeg jij wat je vindt. Eindelijk was de duisternis verslagen en waren de 9 koninkrijken weer veilig. Het avontuur van Zonnehart en Regenridder naderde het einde. Het was tijd om voorgoed afscheid te nemen. Maar Zonnehart wilde niet gaan. Hij begon zijn helm af te zetten, maar Regenridder waarschuwde hem. Als Zonnehart zijn gezicht liet zien, dan zou de grote regen hem nooit meer de magische krachten van het heilige harnas toevertrouwen. Maar dat boeide Zonnehart niet. Hij nam liever afscheid van zijn krachten dan van zijn partner die de hele reis aan zijn zijde had gestaan. Als reactie zette ook Regenridder snel zijn helm af, waarmee hij afscheid nam van de krachten van de grote zon. Wat is er? Er klopt iets niet. Is het te mooi om te kunnen tekenen? Nee, dat is het niet, maar dit einde. Dit kan het einde niet zijn. Het is niet eerlijk als ze hun krachten verliezen.